Dit is rakker. En eigenlijk zit er imkje, maar ik neem een rakker en die naam past ik heel goed bij hem. Hoi, dit ben ik, maar dan Jog en Ierlien. Heer is toen bij mij op visite kwam om een item te maken over mij en mijn grote vriendin Rakker. En dan vloer ik hier stil. En ik het rakker heel gek dan. En dat doet het dus omdat het vliegt is dat er even vrij is. Het is een beetje eng zeker als je erin. Nou, nee. Alleen nog als het bij de stroomtriet komt, dan krijgt er een stroom. En dan gaat er in één keer voet. Oh, kijk, zit de stroom op. Oh, ja, wat is. Daar bist dan. Ja, nee, 8 uur. En waar is Rakker? Ja, Rakker is er niet meer. Nee. Nee, wie zie ik op het laatst, dus die had een spuitje gekregen. Ach. Ja, dat was wel even moeilijk toen, want het was wel mijn grote vriendin. Dus ja. En hoe zult het nou met die? Letten we deze zaken gewoon in me? Nou, dat zei ik vroeger altijd. Maar ik hou ondertussen wel wat doorzien hollen. Maar wat is dan? Ik wil nou heel graag iets bij Defensie doen. Maar dan was het leger in. Ja, klopt. Ja. Wees een modelschutter. Nou, zo wil ik het net zussen. Dan wil mijn pa en best boos dat ze dat jaren. Had ik dat zus. Maar nou ja, dat is net alles natuurlijk. Er komt wat meer bij Sjen. Ja. Dus dat is wel aardig voor oren sinds dat toen tredje. Ja, in sommige dingen wel. In sommige dingen misschien ik wat minder. Nou, het is ik 18 juli natuurlijk. Dus dan kan er heel wat gebeuren.